goedemiddag. In ieder geval voor mij is het middag. En misschien voor jou ook. Of anders een goede morgen of een goede avond. Het is in ieder geval bijna Pasen. En ik wilde je een hele leuke Pasen wensen. Alvast. Ik zit nu in de tuin. En allemaal vogeltjes hoor ik om me heen. En de wind waaien. En het is een super lekkere temperatuur. En ze hebben ook gezegd dat het Pasen heel erg fijn zou worden. Wat betreft de temperatuur. Ik ga met jullie hebben over een Lenormand kaart. En waar ben ik gebleven? Lenormand kaart nummer 18. De hond. Kijk, dat is hem. De hond. En voor mensen die met de mail Lenormand werken, dat is deze, de hond. Ik zal zeggen, nou ja, in de Expander Lenormand, die ik dus zelf gebruik, deze, daar zit één kaart in met de hond, maar die is dan anders afgebeeld dan in de gewone set van de gewone, zeg maar, Lenormand set. Want daar is de hond, ja, die heeft gewoon, het is een andere hond, zeg maar. Dus ze zitten niet in de Expander Lenormand, er zitten er geen twee honden, maar het is echt apart. Dus in de gewone zit deze hond. Is het een border collie of zo? Wie het weet mag het zeggen. En deze, een jonge bokser misschien. Echt super leuk om te zien. Dus dat is wel, vind ik op zich wel leuk dat hij daar een ander soort hond heeft getekend. Oké, wat is te zien op de afbeelding van de hond? Op de kaart van de hond is een hond te zien in de tuin. Hij staat bij een hondenhok. Zou hij willen spelen? In de tuin staan boompjes en er zit een muur omheen. Dus dat is het eigenlijk, meer zie je niet. In het medaillon staan 10 hartjes. Kijk maar. 4 aan iedere kant en 2 nog eens in het midden. Het is een positieve kaart. De hond kan staan voor een bijzondere, trouwe vriendschap. Hij wordt gebruikt als persoonskaart voor een vriend. Ja, de hond. Als je de hond trekt in een legging, het ligt natuurlijk aan welke vraag je hebt gesteld, maar die staat heel vaak voor trouw. Daar staat de hond echt heel vaak voor. En zeker in combinatie met andere kaarten kan je er eigenlijk wel van uitgaan als die sowieso als je rechtop ligt en je doet met rechtop en andersom kaarten. Dan is het gewoon een trouwe kameraad, een trouwe vriend, trouw in het werk, trouw in het, ja, eigenlijk met alles. Alles is die trouw. Ze zeggen het ook altijd van zo trouw als een hond. Nou, wat wil je nog meer? Waar die dus ook voor kan staan is een vriendschap. Sowieso voor een vriendschap. Daar kan die ook voor staan. Wat ook kan, dat is ook leuk, is dat je een trouwe vriendenkring om je heen hebt gebouwd. En als die vriendenkring staat, want zal ik heel even afwijken. De 20, de tuin, die kan ook staan voor een groep vrienden, een groep vrienden om je heen. En gezellig gaan uitgaan. En zeker als die twee naast elkaar liggen, dan kan dat gewoon betekenen dat je gezellig uitgaat, leuke dingen doet met elkaar. Dat je geniet van elkaars gezelschap. Wat ik al zei, de kaart staat voor positief. Nou, hij heeft 1 kruisje, heb ik erbij gezet. Dus hij staat niet voor zeer positief, maar hij staat wel voor positief. Het betekent dat de kaart op zich gewoon leuk is, positief is. Dat hij goed staat, laat ik het zo zeggen. Mocht er nou echt een berg er staan of er staat een slang bij, ja, dan zou je kunnen denken, oké, is die vriend nog wel te vertrouwen, zeg maar. Maar zo op het oog. Dus hij kan zich wel laten beïnvloeden door de kaarten die eromheen staan. Dat hij dan wat negatiever wordt. Ik vind het woord negatief niet zo fijn. Het is meer altijd een leerschool, een leerdoel. Maar in ieder geval,
Zou dat kunnen, hè? Staat de slang ernaast van oké, is die vriendschap nog goed of is het toch niet zo'n goede vriendschap, is het een listige vriendschap? Dat kan je natuurlijk wel naar kijken, maar op zich de kaart is positief. Even kijken, want ik heb best wel al wat genoemd. Kijken of ik nog iets vergeten heb. Als je de kaart andersom gebruikt, zoals ik zelf doe, en je trekt hem zo, dan kan dit staan voor een ontgoocheling in de vriendschap. Iets wat je totaal niet had verwacht, wat de ander doet op dat moment. Dat je denkt van, oh, daar had ik niet op gerekend. Wat is er allemaal gebeurd? En laat ik zo zeggen, je ziet het niet aankomen. Je hebt het niet zien aankomen. En dat kan je wel even van je stuk brengen. En daardoor kan je natuurlijk ook gekwetst raken. Dus het is goed om het uit te praten. Misschien is er ook echt geen veldje aan de lucht, weet je wel. Alleen praat het gewoon even uit met elkaar. Het hoeft op zich nog niks te betekenen. Maar zeker niet als die kaart op zichzelf staat. Nou, de hond in je dagelijks leven. Ja, wat ik al zei, het is een trouwe vriend, een trouwe partner, kan die ook voor staan. Hij kan voor je partner staan of voor degene die je net hebt ontmoet. Dat je zegt van, oké, wat is een persoonlijkheidskenmerk? Ja, daar ga ik zo ook nog even opnoemen. Maar dat je denkt van, oké, ik heb iemand net ontmoet, is die te vertrouwen? Dat soort vragen. En je trekt de hond. Nou, een goede kans dat die inderdaad te vertrouwen is. Zeker als daar nog het anker bij ligt, hè. Vertrouwen, anker erbij. Nou, dat is gewoon helemaal gebeiteld eigenlijk. Waar die ook voor kan staan, dat weten de meeste mensen niet. En dat is gewoon heel belangrijk, is trouw aan jezelf. Trouw aan jezelf zijn. Dus dat je in je eigen kracht staat. Dat jij die kracht ook vindt. Dus dat jij ook echt trouw aan jezelf bent. De meeste mensen hebben dat helemaal niet in de gaten. Of die zijn eigenlijk meer met andere mensen bezig. En die vergeten zichzelf daardoor. En eigenlijk denken ze van, oh ja, maar als ik aan mezelf denk, dan ben ik egoïstisch. Nee. Aan jezelf denken is het eerste, het belangrijkste wat er is. Eerst denk je aan jezelf. En dan heb je een goede basis. Dan kijk je van, heb ik genoeg zelfrespect voor mezelf? Heb ik genoeg zelfliefde? Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Sta ik goed in mijn kracht? En doordat jij dat kan op dat moment, en dat je dat ook echt wil, kan jij iets betekenen voor anderen. Eerst een bodem leggen voor jezelf. Dat is belangrijk. Dus de hond kan ook staan voor kracht en het geloven in jezelf. Dat is het mooie, hè? Dat is iets wat je ook niet zo snel verwacht. Meestal denk je inderdaad eerst aan anderen en trouw. En zie je niet wel zo trouw als zijn als je hond. Als je nog eerder aan je hond denkt dan aan jezelf. Maar in ieder geval, denk eerst aan jezelf. Zodat je vanuit daar een goede basis hebt om anderen te helpen. Ik zeg altijd, in de hemel hebben ze geen klokken. Heb ik ook weer van iemand anders, wat ik een hele leuke uitdrukking vind trouwens. En dat is ook zo, maar wil jij daar toch mee werken en komt het bij jou toch uit, op de een of andere manier. Dus dus wil je werken met snelheid, wat ik net al zei, met tijd. Je trekt de hond, dan kan iets lang gaan duren. Dan kan er iets lang gaan duren. Deze. Dat kan dus iets lang gaan duren voordat het op je pad komt. Zeker als je met Expand Le Normand werkt, ja, wat ik zelf gewoon leuker vind. Trek je deze samen, dan kan het inderdaad een tijd gaan duren voordat iets wat je wil of gaat gebeuren. Waar je natuurlijk overigens ook wel weer zelf mee aan de slag kan. Dus stel je voor, je hebt een vraag van, komt er een liefde op mijn pad? Nou, oké. En je stelt jezelf de vraag en je trekt die kaart en dit komt eruit. Dan denk jij, balen en, nou ja, ik zal het niet al die woorden herhalen. Maar dan denk je misschien, ja, lekker dan. Ja, maar daar kan je, kijk, dit is een indicatie van de toekomst voor nu in de energie. Waar je zelf iets aan kan veranderen. Want stel je voor dat jij dus heel passief zegt van,
Nou ja, oké, jammer dan. Nee. Je kan uitgaan. Je kan op dating sites. Je kan naar feestjes toe. Dan kan je wel zeggen, ja, dat is niks voor mij. Zoek iets wat je leuk vindt. Dus zoek iets. Kijk, ik hoef niet te zeggen dat je uitgaat en dat je een discotheek of clubs moet gaan bezoeken. Als je daar echt je hart niet ligt. Het is wel belangrijk als je ergens naartoe gaat dat je het in ieder geval wel tot naar je zin hebt. Maar als je alleen maar thuis zit en die prins op dat witte paard, of op die slak hè, in dit geval, want ja, wanneer komt die? Die komt niet. Die komt niet naar je deurbel en die komt niet aanbellen. Dus die toekomst kan jij ook veranderen. Dat is ook wel iets wat ik nog in filmpjes ga zeggen, maar dat ga ik nu alvast zeggen. Ja, die toekomst die kan jij veranderen. Ook het geloven daarin dat die toekomst kan veranderen. Even terzijde, dat is gewoon even een sprongetje. De hond in je dagelijks leven. Nou, wat ik al zei, hè, een trouwe vriend, partner, steun en toeverlaat, trouwe collega, trouw zijn aan jezelf. Dat had ik gezegd. Tip. Ben jij trouw aan jezelf? Heel belangrijk. Wil jij nog dingen doen in je leven waar je nog niet aan toe komt? Wil jij die dingen nog doen? Wat voor dingen wil jij doen? Wat zou je graag willen? Je kan daar een moodboard van maken. Je kan die dingen opschrijven. Je kan ze plakken op, weet ik veel, op je koelkast, op van alles. Je kan zeggen van dit gaat gewoon mij gebeuren. Dit wil ik ook heel erg graag. Maar ja, durf je het? Wil je het? Of durf je het eigenlijk niet? Want als je het niet durft, dan heb je ook kans dat het niet gaat komen. Want als je dus niet uit je comfortzone kan stappen, dan wordt het natuurlijk ook wel iets moeilijk. Maar goed, het is nu dus de kans om je dit te gaan doen. Houd je genoeg van jezelf om het inderdaad jezelf ook daadwerkelijk te gunnen. En dat kan iets kleins zijn, hè? Je hoeft niet meteen iets groots te bedenken, maar stel je voor dat je eigenlijk helemaal niet iets aan jezelf gunt of nog niet bij na hebt gedacht of eigenlijk alleen maar met anderen bezig bent. Dan kan je bijvoorbeeld, je hoeft je niet groots te denken van oh ik ga een cruise doen of ik ga weet ik veel wat. Nee, dat kan al beginnen met ik ga iets leuks voor mezelf uitzoeken. Ik ga naar de kapper of ik ga naar de schoonheidsspecialist als je dat natuurlijk tenminste leuk vindt. Of naar de sauna of wat dan ook. Voor jezelf als cadeautje, weet je, om jezelf gewoon lekker te voelen, jezelf beter te voelen. Daar kun je natuurlijk ook al aan denken. Nou ja, wat ik al zei, als eerste is van jezelf houden het belangrijkste, zodat je daarna anderen je liefde kunt geven. Had ik al gezegd, had ik ook getypt. Persoonlijkheidskenmerk. Nou, oké, wat ik al zei. Je hebt een nieuwe vriendin ontmoet, of je hebt een potentiële nieuwe vriendin ontmoet. Of je denkt van, hé, die partner, die vind ik leuk, die zie ik wel zitten. Of in je werk, hè, is dat een goede om aan te nemen? Dat is een beetje tricky natuurlijk, want je gaat niet alleen op je kaart iemand aannemen. Maar in ieder geval, je trekt de hond. Nou, die hond van mij die ziet er ook niet meer uit aan de zijkanten. Ja, dat heb je als je veel kaart legt. Je trekt deze uit. Een hele trouwe kameraad, trouwe vriend, trouwe partner, wat ik al zei. Zeker als de anker, kijken of die zo snel kan vinden. Kijk, als je bijvoorbeeld deze en deze, ja, dan is het een match made in heaven. Dus die samen trekken. Of je trekt, nou ja, bijvoorbeeld, je hebt de Expanded Le Normand en je trekt deze. Je wens komt uit. Kan op vriendschap zijn, kan van alles zijn. De wens gaat uitkomen, dat is leuk. Dat zijn mooie kaarten, heel duidelijk ook. Dat vind ik wat leuke aan de Expanded Le Normand, zeg maar. Of ja, trek je de hond, de anker, ja. Het is ook een hele goede basis, goede begin, weet je wel, van de vriendschap. Dus ja, persoonlijkheidskenmerk, een trouw iemand, eerlijk iemand. Je kunt op diegene bouwen. Diegene kan zich ook opofferen mocht het nodig zijn. Dus ja, hoe ver ga jij jezelf opofferen? Dat is maar de vraag natuurlijk.
Leeft op zijn intuïtie, meelevend en houdt van dieren. Yay. Hij staat voor een persoonskaart, in dit geval natuurlijk de hond. Maar het kan natuurlijk, als jij zegt van nou ik wil dat die voor de kat staat, want het is geen kat in de Lenormand, kan dat natuurlijk ook. Of voor elk soort huisdier in feite zou die kunnen staan. Want er zijn weinig kaarten waar natuurlijk wel, waar je echt wel iets mee kan. Ja, je zou zeggen, dit zou zelfs voor een vos, gewoon een vos kunnen staan. Gewoon een vos. Niet, gewoon ook als dier. Of dit kan, ja, waarom ook niet. Dit kan gewoon ook voor een huisdier staan, voor vissen, weet je, goudvissen of kooi wat je in je tuin hebt, wat dan ook. Dus in principe kan je dat daar ook goed voor gebruiken. Zelfs kan deze gewoon voor de ooievaar staan. Echte ooievaar. Kan er ook echt voor een slang staan. Misschien heb je die ook wel als reptiel in huis, zeg maar. Muizen. Ja. Muizen, kan voor muizen staan. Misschien heb je tamme muizen of tamme ratjes. Of een hamster, goudhamster. Kan natuurlijk ook, weet je wel. Laat je fantasie lekker gaan. Een paard. Een echt paard wat je misschien hebt. Dus of bij de manege of wat dan ook. Gaat daar je vraag over. Doe gewoon de ruiten ervoor, weet je. Vogels. Nou, kan voor jou vogel staan, pakietje, kanarie, wat dan ook. Dan heb je natuurlijk ook nog in de Expanded Lenormand, zoals Harry Potter met Hedwig. Hup, een andere soort vogels, uilen. Kan ook staan voor uilen of wat dan ook. Dus laat je fantasie gewoon lekker gaan. En gebruik de kaarten die echt voor huisdieren of gewoon dieren gebruikt kunnen worden. Zwanen zelfs. Zwanen, witte zwanen, zwarte zwanen. Dus die kan je gewoon allemaal gebruiken. Maar dat is ook wel even een zijsprong. In ieder geval is het leuk om dit soort... Kijk, als jij vragen over je huisdier hebt. Het is een kat, ja dat is dan jammer, die zit er niet bij. Maar dan kan je natuurlijk ook altijd even kijken van welke kaart gebruik ik daar wel voor. Persoonskaart, hij staat dus voor een goede vriend. Dat heb ik al gezegd. Waar die ook voor kan staan, en dat wordt niet zo vaak vermeld, maar dat heb ik gelezen en ik gebruik het zelf ook wel daarvoor, al komt het niet zo vaak voor in mijn leggingen, maar heel verhaal. Hij kan dus staan voor je hogere zelf of voor je gidsen, engelen, dat soort dingen. Het is natuurlijk geen engelenkaart, maar hij staat dus voor je hogere zelf of voor je begeleiders. Houd dat even in je gedachten, vooral als het een spirituele vraag is. Bijvoorbeeld, ben ik goed op weg op spiritueel gebied en je krijgt de hond en je denkt, de hond. Nou, je begeleiders zijn bij je, je bent op de goede weg, je krijgt steun van boven. Kan allemaal. Je kan natuurlijk daarnaast natuurlijk ook nog engelenkaartjes trekken, spirituele kaartje, wat dan ook. Maar even, ja, daar kan het ook voor staan. Dus hou hem in ieder geval even in de gaten, dat je denkt, oh ja, daar kan hij voor staan. Dat is op zich leuk, weet je. Ik heb het gelezen, dus ik heb het wel in mijn achterhoofd ook gehouden, dat als die voorkomt bij een spirituele vraag van een klant, of dat ik zelf een kaartje trek, of voor vrienden, of wat dan ook. Ja. Nou, de laatste vraag is, wat voor werk past bij je? Nou, werken in een dierenkennel. Dat zou op zich kunnen. Ja. Dus, of een dierenasiel, dat soort kanten op. Honden trainen, net zoals Cesar Millen. Of ja, Millen. Ik weet niet hoe dat goed uitspreekt. Of het slaat om een dierenarts. Dierenarts, dierenassistent, in ieder geval die kant op. Kan je ook aan denken. Nou, deze is een beetje ver gezocht, maar misschien met een beetje veel fantasie. Zou het ook nog kunnen staan voor een portier bij een club of wat dan ook. Of bewaking of beveiliging. Ja, de hond wordt natuurlijk ook wel zelf al gebruikt voor bewaking of beveiliging. In principe zou dat wel kunnen.
Slaat ook op werk waar intuïtie en instinct noodzakelijk zijn. Oh ja, en dan allerlaatste, de hond, in combinatie met de ruiker. Een vriendschappelijk cadeau, die kan je krijgen. Dus van een vriend krijg je een vriendschappelijk cadeau. Het kan ook staan voor flirten, hè. Dat is een vriend die aan het flirten is, dat kan natuurlijk ook. Dan hebben we de hond met de tuin. Een uitgebreide, zei ik eigenlijk net, gewoon een uitgebreide of hechte vriendenkring. Of het kan gaan om een hartvriendin. Daar kan die ook voor staan. Berg. Dus de hond met de berg. Een vriendin piekert of ze is verdrietig. Of ze is verdrietig door de vriendschap die jullie hebben. Er is iets gebeurd waar ze niet overheen kan kijken. Waar ze graag antwoord op wil hebben. Daar kan die ook voor staan. De hond met de weg. Een keuze maken in de vriendschap. Dus je maakt een keuze in de vriendschap. Wat gaat de keuze worden? Ja, een hele motorbende komt voorbij. Of de hond met de muizen. Een vriendschap kwijtraken of juist weer oppakken. Ja, that's the question. Ja, als je hem juist weer op zou pakken, dan komt hij zo. Dan komt die vriendin weer terug. Als je andersom werkt met kaarten, in ieder geval. Wat ik nog niet heb besproken met jullie, is dat je even als uitstapje, het is gewoon een klein dingetje wat ik op zich leuk vind om ook aan jullie mee te geven. Heel verhaal. Is dat bijvoorbeeld als je de hond hebt en je trekt er een kaartje bij, bijvoorbeeld elfenspel, wat ik sinds kort heb. Jan-Pieter Schreur en Willeke de Wit, dat is hartstikke leuk. Ik had hem gekocht in Rotterdam. Ik zat te kijken in Mystiek in Rotterdam. En ik doe het spel open. Tenminste, ik kijk bij het voorbeeld. Ze hebben daar voorbeelden die mag je gewoon openen, zeg maar. Die zijn al open. En ik haal ze eruit en er springt sowieso een kaart zo eruit. En ook 2 kaarten. En ik denk, wat staat erop? Nou, dat weet ik niet meer. Maar in ieder geval sloeg het op mij op het moment waar ik toen mee bezig was. En de 2 kaarten die ik daarna bekeek, die daaronder zaten, die sloegen ook als een idioot, zeg maar, op mij. Ik heb meteen het spel gekocht. Ik heb helemaal niet gekeken of het me aansprak of zo. Maar ik dacht, die kaarten zijn zo krachtig, die ga ik gewoon kopen. Heb ik ook gedaan. Mystiek, leuke winkel in Rotterdam. Alleen parkeren is daar gruwelijk. Dat was echt voor 2 uurtjes parkeren 8 euro. Goed, je denkt, je hebt net een nieuwe partner en je denkt, oké, ik trek de hond, je trekt hem gewoon zo, dus niet op zijn kop. En dan denk je, oké, wat voor partner heb ik? Wat voor partner is het? Je gaat intuïtief naar de kaartjes en de kaartje zegt, ja, behoeftes, instinct, kracht. Ik ben dankbaar voor wat ik heb meemaakt nu in het leven. En hoe ik met mezelf omga. En daarbij kan ik een goede vriend gebruiken. Dus eigenlijk versterkt hij weer wat jij al voelde. Nou, stel je voor, je trekt deze en je hebt een nieuwe vriendin. Of dat je denkt potentiële vriendin op het oog. Je gaat weer. Het is voorbeeld hoor, want ik heb helemaal niet intuïtief ingevuld. En je trekt bijvoorbeeld deze. Verbonden, afgescheiden. Nou, ik ben één met mijn hart. Ik ben pure liefde, verbonden met al het leven. Dat is op zich heel erg goed. Zegt ook alweer van, hé, dat kan wel iets gaan worden tussen jullie. Dus zo kan je eigenlijk met al je kaartspellen, zou je dit in feite al kunnen gaan doen. Er was die, de hond. Mocht jij nog denken, ja, ik heb toch nog een vraag over de hond. Of dat je, nou in die zin natuurlijk niet over een legging die je hebt gedaan. Niet de hele legging, maar gewoon dat je echt specifiek de vraag hebt over de hond. Dus stel hem hieronder. Dat je zegt, oké, wat betekent dat en dat? Of ik trok de hond en ja, weet je, nou in ieder geval iets over de hond. Of dat je zegt, nee, ik heb een vraag over de toren, nummer 19. Want daar ga ik het de volgende keer over hebben.
heb jij een vraag over de toren? Als ik de toren zo pak, zeg maar in een relatielegging vooral, betekent het vaak afstand, eenzaamheid. Ik voel het ook vaak wel dat er afstand is en dat er eenzaamheid is. En als je dat zo'n kaart zo trekt, ja, dan is dat eigenlijk veel, ja, zo, meer dan 90% klopt het dan ook. En het kan ook gaan om een letterlijke afstand. Hè? Het kan ook gaan dat diegene echt ver weg woont. Dat ze dus veel ver weg wonen van elkaar. Dat kan ook. Ja, mocht jij een vraag hebben over de toren of andersom over de toren, dat kan ook. Dat je zegt van ja, die wil ik graag behandeld hebben in het volgende filmpje. Of het filmpje wanneer ik ga te beginnen met de toren. Ik weet niet of dat het volgende filmpje al wordt of een paar filmpjes later. Maar in ieder geval kan ik hem dan de vraag verwerken in het filmpje. En dan hoor je vanzelf het antwoord als ik het antwoord weet. Ik ben natuurlijk nu meer dan 2 jaar bezig. En voor mij is het eigenlijk ook nog elke dag een leerschool. De Lenormand is zo veelzijdig dat je blijft ervan leren. Dat is gewoon hartstikke mooi. Dus mijn hele leven zal ik ervan leren. En dat geldt voor jou ook, dat je je hele leven ervan kan leren. Ja, dat is voor mij wel een heel lang filmpje, als ik het zo bekijk. En, maar goed, dat kan. Weet je, over de ene kaart heb je eenmaal meer te vertellen dan over de andere kaart, tenminste ik. En de hond, ja, vindt het gewoon een leuke kaart. En, dus ik hoor wel wat je ervan vindt. Of dat je denkt, nou, dat begrijp ik nog even niet. Leg het nog even uit aan me. Dat doe ik natuurlijk ook. Dus dat hoor ik dan wel. En dan zit je weer bij de volgende keer bij het filmpje. En ik zou zeggen, hele fijne Pasen alvast. En tot de volgende keer. Geniet van de warmte en de zon. Dag!